Broadcasting Gate 15. De hele dag op en rond Gate 15. Jawel, een hele dag op en rond Gate 15. Maar ook op 100 luisterpunten te beluisteren en na te beleven op www.soundslikegate15.com. Naast ons zijn twee studenten verschenen. Plots, klaps, zaten hier twee studenten van de vereniging Bovis Grafica. Yoshi en Ellen. Goedemiddag. Goedemiddag. Sorry, Ellen. Ik moet het vragen. Waar was je gisteren tussen 8 en 12? Waar was jij tussen 8 en 12? Bij Yoshi op kot. Yoshi. Oké, Yoshi, waar was jij tussen 10 en 12? Op mijn kot, uiteraard. Oké, en was je daar alleen? Nee, ik was daar onder andere met Ellen. Onder andere? Oh, het was gezellig. Ja, zeker en vast. Heel gezellig. We waren daar met nog anderen van de studentenclub eigenlijk. Okay. Zo zijn we dan, hè. Gezellige club, ja. Ja, gezellige club. Is jouw studentenkot ondertussen ook al een luisterpunt geworden van Sounds Like Gate 15? Momenteel nog niet, eigenlijk. Moet je dat zeker doen. www.soundslikegate15.com en dan klik je rechtsbovenaan en dan kan je heel leuke radio beluisteren. Ja. Oké. Nee, maar jullie zitten hier natuurlijk om jullie studentenvereniging voor te stellen. Vertel eens, en ook aan de allerkleinste hier voor het podium, waar zijn jullie... God! Ja, uiteraard, ze moeten zich laten horen, maar ik hoor jullie niet zo goed, hoor. Ja. Oké, waar zijn jullie de godganse dag mee bezig? Wij zijn eigenlijk met heel veel dingen bezig. Eerst en vooral, we zijn studenten, dus wij gaan af en toe ook wel eens naar school. Daarbuiten gaan wij ook kantussen doen, dan doen wij TD's. We hebben een galabal dit jaar. We zitten ook gewoon vaak bij elkaar, samen een filmpje kijken. Samen op café naar de barbier aan de Stadswaag. Beetje van alles eigenlijk, een grote vriendengroep. Oké, super. Je weet dat wij op zoek zijn naar de strafste studentenvereniging van de stad. Hè? Want Antwerpen is trots op haar studenten. Antwerpen is trots op haar studenten. En wij zijn op zoek naar de strafste studentenclub van het stad. Gate 15, op zoek naar de strafste studentenclub van het stad. Ja, en dan komen we bij jullie. Hè. Jullie mogen zichzelf gedurende 1 minuut ongegeneerd verkopen aan de hele wereld. Ja, het is al ruzie over wie dat het woord is. Het is al vertrokken. 10 minuten gaat snel gepasseerd zijn. En jullie krijgen 1 minuut tijd en op 25 november zullen we uiteindelijk bekendmaken tijdens een grote show in de Arenbergschouwburg wie de strafste studentenclub is van de stad. Zijn jullie er klaar voor? Jazeker. Oké, wij jingelen erop los. Wij gaan een paar jingles loslaten op jullie. En dan hoor je ineens de klok en dan kan je 60 seconden lang vol praten. Oké. Ga je gang. Hier komt ie. We jingelen. Antwerpen is trots op haar studenten. Yep. Oké, waarom zijn wij de strafste studentenclub? Eerst en vooral, wij zijn de gezelligste studentenclub. Wij zijn niet de allergrootste, maar we kennen allemaal elkaar heel goed. Hangen veel met elkaar uit. Onder andere op feestjes, in de barbier. Maar wij zijn niet alleen ook feesters, wij gaan ook sporten. Zo waren wij derdes op Studay. Wij gaan ook nog voetballen, basketballen, maar ook cultuur hebben wij. Want wij gaan onder andere naar Night of the Proms. Samen allemaal gezellig op ledenweekend gaan wij ook. Deze jaar bestaan wij ook 25 jaar, een lustrumjaar, zeer belangrijk. En wij hebben dan uiteraard ook een heel tof galabal. En voor de rest, ja, we gaan wij nog heel veel gewoon met elkaar om. Heel toffe vrienden zijn we allemaal. Ik ga het woord even aan Ellen geven. Ik heb eigenlijk maar één ding te zeggen, en dat is gewoon dat wij dat sowieso gaan winnen. Ja. Oké, Ellen, bedankt. voor de rest, ja. Je hebt nog kindje, tijd. Ja, we zijn bij jong en oud eigenlijk allemaal geliefd. Hoor maar, kindjes, hoe vinden jullie Bovis? Oké. Broadcasting Gate 15. De hele dag op en rond Gate 15. Dat heb je super gedaan. Hebben jullie al iets te doen vanavond? Vanavond niet, maar morgen hebben we een Oké. Proficiat. Proficiat. Gate 15 stuurt je op 28 september naar een exclusieve showcase van Felix Pallas. But I feel it.